Welkom bij Iedereen kan haken. We zijn nu bij het okselgedeelte aangekomen en we gaan nu steekmarkeerders zetten. Dus je hebt doorgehaakt tot je bij de oksel bent en dan leg je het werk plat neer en aan de zijkant en dan kan deze onderkant heb ik even steekmarkeerders gezet. Deze kant is niet zo moeilijk, want dit is je begindraad. En dan leg je je werk plat en dan ga je bij de oksel tot okselhoogte, heb je doorgehaakt, en dan ga je steekmarkeerders zetten. Dus dit is links. En dit is de rechtse kant. En omdat ik heb zo'n klein bolletje wol dat ik maar meteen met een nieuwe bol begin, dan zit de draad ook mooi aan de zijkant. Die knoop ik even netjes vast. Ik wil eventjes de draad aantrekken, zo. En dan ga je niet meer in het rond haken, maar je gaat zorgen dat je alleen nog het voorpand vasthoudt. En is het een beetje moeilijk filmen, even kijken hoor, ja. En dan ga je alleen nog maar het voorpand haken en dan doe je nog twee rijen, dus je zet weer even twee of drie lossen op en dan pak je het patroon. Het patroon is hier dus nog een vaste, een losse en vijf stokjes. Dus we gaan nu het patroon volgen met twee lossen en vijf vaste, twee lossen, vijf vaste. En ik moet even de camera goed zetten, zodat we goed in het midden zitten. Dus niet meer het weer keren. Je gaat nog twee toeren het patroon afmaken. Dus je zet op die vijf stokjes vijf vaste. En met twee lossen ertussen. En weer vijf vaste.
Kijk, dan ben je bij je middelste stokje aangekomen. Dan zet je hier nog eventjes een vaste, twee vaste, drie vaste en dan ben je bij die oksel. Kijk, en dan ga je niet meer in het rond, maar dan keer je het werk. Dan blijf je aan het voorpand nog één toer. En de volgende toer is dus een losse, een stokje, een losse, een stokje en hier drie vaste op. Dus je zet even drie losse op. Even, en dan nog een losse, een stokje, een losse, een stokje, een losse. En dan zet je weer drie vaste in het midden van die vijf vaste. Een losse, stokje, een losse, stokje en een losse. En weer drie vaste. En een losse. Stokje, een losse, een stokje. Een losse. En drie vaste. En een losse. En weer een stokje. En een losse. En een stokje. En een losse. En drie vaste. En een losse. Een stokje en een losse, een stokje en een losse, en drie vaste, en een losse, een stokje, hetzelfde als toer 2, en dan maak je de hele toer af, totdat je bij je steekmarkeerder bent. En een losse. En een stokje. En een losse. En een stokje. En een losse. En dan eindig je hier met die vaste. En dan ga je weer drie omhoog. En dan draai je het werk, dat je bij je voorpand blijft. Zo. Dit is dus je voorpand. En dan stit je stokje. En dan ga je twee stokjes samen, of twee steken samen breiden aan de zijkanten. Of haken, sorry. Hier hoort dus een waaier van 5 te zijn. En dan doe je die samen breien bij die vaste. Dus je pakt toch weer die waaier. 1. 2. Ik zit te kijken hoe dat we het samen kunnen breien aan de zijkant. Nee, we moeten het overslaan. We slaan deze dus over. Sorry hoor. Deze moeten dus samen gehaakt worden. Dus je zet hier een... even kijken hoor, je haalt de draad door en je maakt deze met een halve vaste, zeg maar, kantje af en dan sla je deze even over, nee,
Deze sla je over je en dan pak je deze op en die pak je ook met een halve vaste. Kijk, en dan hebben we deze alvast afgekamd. Er zijn dan twee. En dan gaan we weer verder met bovenop deze drie vaste pakken we een losse, één vaste, één losse. En dan gaan we weer hier op die V-steek een waaier maken van 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dan weer een losse. Dan een vaste in het midden. Een losse. En weer een waaier in de V-steek. 1, 2, 3. Vier, vijf, dan weer een losse, dan weer een vaste in het midden, een losse en een waaiersteek, tenminste 5 stokjes, 2, 3, 4, 5. Het hoeft allemaal niet zo snel, hè? Het is meer dat ik uitleg hoe ver dat je bent en dan zet je hem gewoon af en toe op stil. Ik heb net een losse, een vaste, een losse en weer een 5 stokjes. En dit is 5 en een losse. En een vaste en een losse. En weer 5 stokjes. En een losse. En een vaste en een losse. En weer 5 stokjes. En nu zijn we weer bij de andere okselopening. Even deze afmaken. 4, 5. En dan moeten we weer 2 steken samen gaan breien. Haken. Samen haken. Omdat hier de losse zitten. En nog 2 stokjes. Pakken we hier die 2 stokjes samen. Dus we pakken een losse. En deze pakken we door en deze pakken we omhalen door en die pakken we samen als een half stokje. Dan hebben we 2 steken samen gehaakt en dan ga je weer 3 omhoog werken en dan ga je weer draaien naar je voorpunt en dan haak je deze toeren allemaal weer af. Dus we gaan weer verder met hoe we eigenlijk deze met het patroon weer 1 losse en we zetten op elk stokje een vaste dan met 2 losse hetzelfde als toer 1 hè, en weer 5 vaste. En weer 5 vaste. Dus we hebben nu in het voorpand aan de oksel hebben we na 2 rijen hebben we aan elke kant 2 steken geminderd. En dan gaan we nu door tot tot het sleutelbeen.
blijf je gewoon je voorpand volgen en je blijft ook gewoon het patroon volgen. Kijk, hier zijn we gebleven. Met die stokjes, dan zetten we hier nog, even kijken, we hebben twee losse. En dan gaan we hier oversteken en dan zetten we nog maar twee vaste. En dan keren we weer het werk met drie losse. Keren we het werk. En dan maak je weer het patroon af. Je hebt dit hier de schouder of de okselopening van de voorkant. En we gaan weer verder met het patroon. Is hier een stokje, een losse, een stokje, een losse. En we zetten hier weer drie vaste op. Nou, tot het sleutelbeen kan je verder haken met het patroon. Je ziet het patroon blijft gewoon doorgaan. Bedankt voor het kijken naar Iedereen kan haken. En als we bij het sleutelbeen zijn, dan zie ik je weer terug.